Politie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het Korps Politie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivelino Rodrigo Manuel Eijk. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggendrager, de korpsvlaggendrager, dat is de majoor van politie Stephanie Renveren, een vrouw. Een applaus. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het Korps Politie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivelino Rodrigo Manuel Eijk. En ik kan u vertellen, hij is ook de voorzitter van de Suriname Politiebond. De vlaggendrager, de korpsvlaggendrager, dat is de majoor van politie Stephanie Renveren, een vrouw. Een applaus. Het Korps Politie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Het Korps Politie Suriname onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie Nastasia Wendelin Francis. Ik kan u vertellen dat de waarnemend korpschef de vaandels van het Korps Politie Suriname, het Nationaal Leger en het Korps Penitentiair Ambtenarij ceremonieel zal begroeten. En uiteraard ook de eenheden.
Dankjewel, u mag plaatsnemen. Ceremonieel begroeten en de inspectie doen. De opperbevelhebber, haar excellentie Jennifer Geling-Simons, is vergezeld door haar adjudant, de kapitein Kimberly Pinas. Muziek! Hey, Ribato! Dankjewel, korps penitentiaire ambtenaren. Een applaus alvast, dames en heren. Hier komen ze dan. Politie Suriname, onder leiding van de eerste vrouwelijke tambourmaître, de majoor van politie, Nastasia Gwendoline Francis. Angelo Waterberg. En de vaandeldrager is de majoor van politie Hargan. Gevolgd door de eenheidscommandant van het korps politie Suriname, de hoofdinspecteur van politie Rivelino